Spijker op zijn kop. Slaan spijker op zijn kop. Ja, ik ben toen in het dal gekomen in mijn persoonlijke leven. En zo is de isolement wat gekomen. Eenzaamheid is in Nederland een groot probleem. Volgens het CBS speelt het sterke sociale eenzaamheid groot onder 45 en 55-jarigen. Bijna 1 op de 4 mensen is eenzaam. Noordoost-Friesland is een regio met één stad en een soort Lietse dorpen. Vergrijzing, krimp en voorzienings die uit de Lietse dorpen verdwijnen, hebben een grote impact op de maatschappij. Dat in de grote steden de voorzienings relatief op peil binnen, is dat in de regio Noordoost-Friesland oors. Toch beziek je ze met verschillende initiatieven de leefbaarheid op peil te houden en eenzaamheid te bestrijden. Een van die initiatieven is hier efter mij de buurtkamer. Voor de 49-jarige Francis is dit een initiatief dat haar op de voeten houdt. Ik stapte daar binnen en hallo, ik ben Francis Meister en ik wil graag onder mensen komen en gezelligheid, een kopje koffie. Hè? Ik ben niet iemand die heel veel vraagt. En dat vond ik hartstikke leuk. Socialiseren, hè? Gewoon een kopje koffie drinken, kletsen. Hoe is het? Wie ben jij? Waar kom jij vandaan? Hè, ik ben heel sociaal. Mijn persoonlijkheid is dat ik heel sociaal ben. Dus ik vond het hartstikke fijn. Ja, dat was weer de eerste stap om onder mensen te zijn en onder de mensen te komen. Deze eerste stap had een skofke dworren. Francis had namelijk een soort eenzame momenten meemaken. Je wordt geestelijk steeds minder. De depressie werd steeds erger. En op laatst heeft het gewoon grip op je. En daar moet je dan weer uitklimmen. En dat is heel moeilijk om het alleen te doen. En toen daarom ben ik begeleid zelfstandig gaan wonen. Begeleid zelfstandig wonen is hartstikke leuk, want je hebt daar een sociale kamer waar je elkaar dan ontmoet. Hè? En je hebt begeleiding. Maar je moet dan weer terug in de maatschappij. En de maatschappij is keihard. En je hebt toch wel vaak een stempel. En die stempel wil je dan wegwerken, want je bent weer gezond, je bent niet meer ziek. En je wilt weer tussen de mensen komen. En dat valt niet altijd mee. Jolanda helpt Francis een soort bij het opnieuw tussen de meesten komen. Tijdens de bezieten aan de buurtkamer. Troch haar werk in de buurtkamer is ze de mate van eenzaamheid inschengen. Ik had het dus voordat ik bij Stuur werkte niet zo in de gaten, maar sinds dat ik bij de buurtkamer werk, merk ik krijg ik heel veel schrijnende situaties mee dat mensen weinig sociale contacten hebben, vaak alleen zijn. Sommige mensen hebben zelfs alleen de buurtkamer als uitgangspunt waar ze even heen kunnen gaan. Dus ja, het gebeurt jammer genoeg heel veel. Misschien dat mensen er ook niet snel van uitgaan dat mensen snel eenzaam zijn. En je bent snel al in je eigen. En ik denk dat dat vooral een beetje het struikelpunt is. Dat het misschien dat je er niet snel van uitgaat dat het misschien onbewust meer eenzaamheid is dan dat je soms in de gaten hebt. Ik ben ook wel qua van persoonlijkheid ook wel een beetje op mezelf. Dus wat zou ik zeggen? Ik denk dat mensen wegvallen omdat je een psychisch aandoening hebt, geestelijk. Dus dat is al voor heel veel mensen moeilijk. Daar kunnen ze niet mee omgaan. Je breekt een been, mensen zien dat, het is een gebroken been. Die vrouw of die man of die kind kan niet lopen. Je breekt het van in de bovenkamer, er gebeurt iets. En dat begrijpen mensen niet. Ik begrijp het wel, hoe het in elkaar steekt. En dat leer je ook in begeleid zelfstandig, beschermd wonen. En voor de merendeel van de maatschappij is dat toch onbegrip.
Ja. Je bent onder de mensen en natuurlijk een kopje koffie met een koekje erbij. En hoe zou u deze plek hier omschrijven? Een plek waar je gewoon onvoorwaardelijk ontvangen wordt. Ja, we gaan morgen naar Apeldoorn, gaan we een huis leegruimen. Een appartement. Ik denk toch wel, meesten de stap vinden ze altijd wat lastig. Hè? Want er zijn toch wel een heel veel activiteiten hier in Dantemedeel en omgeving. Dus juist eigenlijk wel vanuit de omgeving, dat is zo Nijtsjade had echt wel hele mooie activiteiten. Dat komt net alleen maar van de meesten die er waaien, maar ik van boeten uit. Nou, dus juist ik wil van die buurtkamers, hè? Die binnen ook steeds meer in de regio, die spelen. Nou, kerk neemt gewoon heel protesta. Maar toch om die stap te zetten, om erheen te gaan uit jezelf. Van, goh, ik zie je wat, dat is toch soms wel lastig van mensen. Om die ontsluiting te vinden. Soms heb je ook mensen die een naverleden hebben en die anderen niet heel erg snel meer kunnen vertrouwen. En daardoor merk je die drempel wel dat ze niet snel mensen in hun eigen leven toelaten. Maar ja, dan alsnog zie ik de buurtkamer wel als een mooi uitgangspunt. Als ze daar dan wel komen, dat ze daar dan wel even de sociale contacten hebben. Ook al is het daarna thuis weer stil, ze hebben hun verhaal kunnen doen. Ze hebben weer een moment in de week dat ze even iets beleven. Dus dat is dan al heel mooi. Ook de buurtzorg rint bij haar bezitters aan de Oude Rijn zijn eenzaamheid aan. Dit bracht haar zelfs 6 jaar op het initiatief om een kuiengroep te beginnen. Vrijbluwend, gezellig kletsen en na orin een bakje koffie drinken. Het is eigenlijk iets heel laagdrempeligs. Hè? Waar de mensen die eventueel al wat markeren, hè? Of dat ze alleenig binnen, of dat ze qua ziekte dat het net lukt, hè? Om zelf te bewegen bijvoorbeeld. Hè? Dat wij dan daarop insprong zijn eigenlijk. Ja. En dat mensen daar toch bij ons groep kwamen binnen. En het is een stukje gezelligheid, het is een stukje beweging. Het is echt een ploegje, maar ook qua. En wat ook waar ik wel wat steunt. Wat ik vaak zorg is toch wel die de eenzaamheid is toch wel dat ze dus de sociale kring lieten wordt. Dus dan hebben we toch ik vaak wel wat over oudere mensen die dus echt inderdaad te meid in haar mij dat bijvoorbeeld de broers en zusters dan overlijden, de vrienden binnen overlijden, hun sociaal wereldje wordt volle lietser. En vind ik net dat zij zelf dus ik functionele stoornis krijg. Dus ook eens denken van in bewegen, in betrekking tot bewegen wordt lastiger, duizeligheid. Maar ik bij de ouderen is gehoor en zien is ik heel erg belangrijk. En daardoor dat minder wordt, is het ik soms zo dat ze dus meer thuisblouwen. Omdat ze zitten van ja, die drukte, dan kan ik het net al in mij krijgen. Of ik zorg het net zo goed meer. Of het lukt net zo goed meer met de rollator. Dat ze zelf, uit zichzelf, dus meer gewoon op hun eigen blouwen. In het begin, toen het al hier wat opstarten moest, helden we meestal ik nog van huis. Maar gaandeweg hebben we dan mij hun wat ontregeld was dat ze taxivervoer hadden. Want ja, er zijn natuurlijk ook grenzen aan de bezetting. Dus dat ophalen naar huis brengen, dat neemt de volle tijd. Maar inmiddels is het al hier prima regelen. En huisartsen die attenderen ons wel eens van hey, vreeg je die is, hey, is het erg wat voor? Of dat huisartsen dat zelf zeggen de mensen van hey, is dit wat voor jou? Ja, zo zijn we eigenlijk. Dus het is vooral dat we meestal soms ook wel vregen. Dat we weten van hey, die is wel alleenig. Of bijvoorbeeld de man is overleden. En dat mijn vrouw bijvoorbeeld alleenig overblijft. Dat we vregen van nou, wil ik mij te rennen. Dus we vernemen wel dat dat het beste werkt. Om meestal toch zelf wel wat te benaderen. Ja. Dan is de drempel wat leger. En mond-op-mond reclame. Doe de deur maar even voor mij open. Om daar aan ze mal ondersteek. Ja, of op het Zaterdagbos. Ja, het is heel tal volgens mij. Ik ben erbij kwam terug mevrouw Sleen, of van Sleen, mag ik zeggen, van Ternaat. En die koe ik. En die ziet ik mij in het busje van Jo Bender. En toen zei ze van, oh, je kende hij. Was toch net bij de wandelgroep, want toen is mij al later. Ik zei, nee, daar wil ik niet bij, hè. Dat is niks van mij. Maar dan ga ik daarna zo praktiseren. Ik denk, ja, ik moet vandaag direct wat meer rennen. Dus ik moet het dan maar doen. Dus dat ben ik erbij gegaan. Ik ken echt wel alleen het doen.
Maar alleen maar een karkenvlajo, dat werkt net. Dat vind ik maar niks. Nee, dat werkt net. Ik vind het helemaal niet leuk om alleen te rennen. Ik moet wat aanspraak hebben. Oh ja, ik ben hier wel eens langsgekomen, ja. Naast de zoenekuier vindt Pietje de nieuwe contacten echt leuk. Dan heb ik even contact met andere mensen. Want ja, ik ben wel eens hele dagen alleen. Ik ben net dat het nog zei is dat ik helemaal, nou steeds is dan eenzaam ben. Maar ik ben dus wel, nou ja, mijn man leeft niet meer. Dus ik ben wel helemaal alleen. Dan heb ik wel een hele grote bezoek, ja, daar gaat het net om. Maar ja, dan tref je weer zo'n andere dames. En dat is hartstikke leuk. En dan plezier maatje. Hè? Ja, dat ken ik. Dat ken ik. Nee. Nou, eigenlijk op het heden ben het vooral vrouwen. We hadden wel eens even een man bij gewoon, maar dat, die heeft zoiets van, oh wat een vrouwje. Dus die gauw weer vertrokken. Nee, hè, maar die op zich wilden er natuurlijk ook wel man bij gaan. Dat is eigenlijk ook wel eens bedoeling. Maar dat wilde net zo goed. Nou, nee, maar we hadden wel 3 keer een man bij gewoon. Maar alle keren dan weer dat in je man. Die dan zei je er net noorden, maar die wie dan krijgt voort, want ja, die dacht ik er net noorden man. Ja. Dus eigenlijk is dat bij tafel altijd een beetje misgaan. Henk en Jimmy vielen dat een liedpraatje vaak al helpt. Het is eigenlijk wel een beetje een gevoel, hè? Was bij mensen haast steeds van, oh, ze gaan al iets netwerk om hun heen. Hè? En dat ze, dat ze trek wel over haast soms, dat ze zich alleen nog vielen. Maar ja, verneemt dat ze blij binnen, dat het komt, dat er even iemand is die praat. Soms is dat belangrijker dan de kwaal, het zuiverwetje voorkomen. Dat viel je op een gegeven moment wel aan, dat je al skoft in het werk zitten. Bij huisdokterspraktijk Moenewij in Damwoord hebben ze een speciale praktijkondersteuner. En zullen ze in peteer met de ouderijn. Ik kom bij mensen thuis, ze is maar bij ouderen. En als ik dan tijdens het gesprek, vaak hebben ze een formulier waar het die het invult, van betrekking tot de GWI. En er zit een psychosociale formulier, waar onjoen wordt van mist u mensen, leegte, etc. Nou, het was vaak yes bij de ouderen, want we begonnen eerst te screenen bij mensen van 90 plus, is gewoon dat ze merken dat de eenzaamheid is, omdat de mensen bij hun wij vallen. Dus ook is denk ik broers en zusters, maar ik gewoon buren of vrienden. Dus dan merkt gewoon die eenzaamheid dat die gewoon wel speelt. Just ik wil bij mensen die juist jonger binnen, want vanaf 74 plus is dus inderdaad een oudere. Dus dat kan ik spelen. Maar dan is het vaak toch wel dat er dan iets is dat ze missen om iets te dwaan kennen. He? Dus het werk dat vervalt, ze missen echt sociale contacten. Je ziet inderdaad juist dat mensen hier komen en ze komen in eerste instantie alleen. Maar doordat ze hier dan wekelijks bijvoorbeeld komen, ja, dat is natuurlijk vrijblijvend, maar dat kan. Merk je toch dat mensen een band opbouwen en dan of ze komen elkaar tegen bij andere buurtkamers of ze spreken ook wel privé af. En dat is wel heel mooi om te zien hoe dat ontstaat. Ook de gemeente Dantmadiel zocht in dat Iesemus speelt in de regio Noordoost-Friesland. Is onderzocht dat 10,5% van alle mensen boven de 15 jaar zich ernstig eenzaam voelt. En zelfs 22% van de mensen voelt zich op enige manier eenzaam. Ja, dus dat is een landelijk probleem. En we zien wel dat in onze regio, daar lezen voorzieningen wat verder van elkaar af. We hebben iets kennen in het algemeen, maar soms wat minder voorzieningen. En dan zie je eigenlijk dat de eenzaamheid daar wel een grotere rol speelt. Lietseritwarpen krijgen hele tijd meer te maken met een krimp. Ik heb me er vastgesteld dat het steeds lietser wordt. Er gaat steeds meer mensen wij. Dat mensen je verhuizen. Dus dat de reden dan ik leid dat dus ik net zo volle dingen wordt maal kwaad. Hier is toch nog wel echt wel verbondenheid vanuit uit de dwarpenwij. Als er rinsbegeersjes of drie een woordswoord, damwoord, veel woorden. Ik vind toch echt wel dat wij verbonden binnen nogmaals qua maar. We praten zelf als bestuurders en praten met de mensen. Wij jaren een heel soort. Wij praten met de dwarsbelangen, met predikanten van kerken, met mensen van dwarshuizen, sportverenigingen en dergelijke, ouderijnvoorzienings.
En we beginnen bij de buurtkamers los. Samen met andere partijen hebben we de buurtkamers opgericht in onze gemeente. Ja, en dan juist inderdaad een verhaal van de mensen. Dat er toch wel sprake is van ernstige eenzaamheid en waar dat al leidt. Een paashaasje met eitjes en een vogeltje heb ik zelf gedaan. Heel leuk. Ik ben altijd en Dat is een mooi dat plan. tafeltje. Ik heb een hobby, diamond painting, en daar was ik dan mee bezig in de coronaperiode. En ik heb hier een foto van mijn diamond painting, mijn hobby en mijn hondje. Maar mijn hondje kwam te overlijden en diamond painting was klaar. En toen dacht ik van ja, nu komen de muren echt op me af. En ik maakte wel wandelingen, ook in Kolm. Maar toen had ik zoiets van ja, nou moet ik hulp zoeken. Het helpt je dat je gewoon ontvangen bent zonder een vooroordeel. En dat helpt je. Ja, gewoon. En dat je je isolement doorbreekt. En dat je ergens naartoe kan gaan zonder dat je veroordeeld wordt. Of een vooroordeel is. En dat je gewoon weer op die manier een stap kan doen in de maatschappij. En dat is een pluspunt. Mobiliteit is natuurlijk, of het gebrek er eigenlijk aan, is een grote oorzaak van het zich moeten sluiten viel, omdat mensen ergens niet meer komen kennen. Gewoon bij een koffie, mannen ergens of op een jidje van een kennis. En daar toch veel mensen zich eenzaam en boeten sluiten. En die gaan zeggen, nou ja, oké, er is een bier voor 4, maar dat wordt steeds minder. En sommige mensen zullen er toch echt zin op om daar gebruik van te maken, omdat ze dat nooit wend binnen. We hebben jouw binder natuurlijk, met het WMO-vervoer, dat je een beperking had, dan kun je daar ook voor in aanmerking komen. Maar dat is toch wel een hele drempel om daar gebruik van te maken. En daarom hebben we zijn van, we willen graag een systeem met vrijwilligersvervoer. Mensen die zich vrijwillig inzetten om hun medemens van A naar B te brengen op een hele laagdrempelige en makkelijke manier. Het komt door een project wat we dienen in Dantebril. Ik ben er klaar voor wie dat. Dat we een project met een heel soort 64-plussers die we in praatgroepen bij elkaar hebben. Om het te houden, hoe kun je nou op een goede en gelukkige zo'n manier ouder worden. En eenzaamers spelen daar natuurlijk ook een grote rol in die gesprekken. En dan vinden er meesten die in de steen die zijn, nou, waarom gaat de gemeente nou eigenlijk net even een project coördineren waarbij we gewoon als vrijwilligers rijden kunnen? Misschien wil de gemeente wel een bus regelen, een auto regelen, wij willen wel rijden. Want ik heb mijn hele leven rijden, bijvoorbeeld. En nou goed, toen hebben we dat idee uitwerken en hebben we eerst een proefdien in Trijdenwarpen. En uiteindelijk hebben we dat uitrollen over de hele gemeente en we zien gewoon dat het heel goed werkt. Eenzaamers zullen nooit helemaal voortgaan. Maar in Noord-Friesland binnen de wel weer nieuwe plannen voor de toekomst om eenzaamers te verminderen. Er wordt dan iets of zijn dat er straks misschien welzijnscoaches kunnen komen. Ik denk dat dat een uitkomst is, zeg maar. Daar zei ze van, ik ken verwijzen naar iemand dat in je onjouwt, ik ben eenzaam of er binnen problemen. Dat ze net naar de gebiedsteams hoeft te sturen, maar naar een welzijnscoach die contact met hun opneemt. Dus dat betekent dat net dat de patiënt contact opneemt, zeg maar dat de welzijnscoach, dat ik bijvoorbeeld zeg van nou die en die, dat is er, zo er eens contact mee opnemen willen om te zien van dat je ik wat van het betekenis kennen. En dat is in opkomst en dat lijkt mij echt een uitkomst, zeg maar. Want dan dan kennen die misschien wat voor diegene betekenen. Een hele belangrijke pijler onder het voorkomen van eenzaamheid is het welzijnswerk. En we hebben in het verleden altijd best wel traditioneel het welzijnswerk uitgevoerd. Elke gemeente had een welzijnsorganisatie, een wettelijke plicht. Nou, dat hebben we onderbracht bij welzijn en het bolwerk. En wat we in het verleden dienen, wie met het bolwerk een opdracht bedenken voor het bolwerk, voor de welzijnsmedewerkers. Dan bedachten we meestal al een ambtenaren van deze gemeente en mensen van het bolwerk die het wel echt professioneel binnen. Bedachten we wat voor activiteiten dat we moesten in het warpen. En zetten we een heel programma op en dat ging er dan aan.
Maar wie zijn dat met ons? We willen eigenlijk volle meer de kracht van de samenleving benutten. Van een mierskip. En zien wat voor de activiteiten waar is draagvlak voor in een dorp. En wat willen mensen zelf, want wat hebben een dorp nodig? Want elk dorp is heel verschillend. Elke buurt is heel verschillend. En de kracht van de mensen, die wiekt ook van elkaar. Dus nou, daar willen we naar zien. En daar hebben we een nieuwe manier van welzijnswerk van bedacht. Wat volle meer eigenlijk vraaggericht is als dat we iets aanbieden van klaar naar de mensen toe. En dan helpen we mensen heel goed om initiatieven ontstaan te laten. Ik ken het net minder meidje en ik net denk, maar ik denk wel dat ze nou jong worden. Ik denk wel dat die groep, die er oors wie, best dus net inzichtelijk is, want die komen net meer bij de huisarts. Die bezieken ze dus nou, dus het nou wel inzichtelijk wordt en dan kan je zien van, goh, wat is er nou, hoe gaat het met jou? Is er inderdaad, ken ik wat voor jou betekenen? Hoef ik niks te doen? Maar ik denk dat het is. Dus ze weten dus nou dat het dus, ja, zij weten ons te vinden en wij weten hun te vinden. Dus dat is een heel grote verandering. Frances had nog een wei te gaan. Maar ze viel zich de hele tijd beter. En nu moet ik dat gewoon lekker vasthouden. En wat er meespeelt is zoveel mogelijk onder mensen. Mensen opzoeken. Naar buiten. Ja. De balans zoeken van binnen zijn en buiten zijn. En de mensen. En daar moet je balans in zoeken. En dan, als die balans goed is, dan vind je het niet meer erg om gewoon binnen te zijn. In je eigen huis. Dan is het goed. Maar dat heeft tijd nodig. Ook vanwege de coronaperiode natuurlijk. Zeker. Ja. Dat gaat niet zomaar 1, 2, 3 weer dat je dan weer lekker in je vel komt te zitten. Daar moet je aan werken.